Ik zit in Kalm en ik ben onderwijs naar Fokeline Kloosterboer. Zij is opjoen terug haar vriendin Irma. En die vertelde dat vorig jaar verloor ze haar huid. En dit jaar heeft ze haar man verloren aan corona. Haar huid ook aan corona. En ze kreeg zelf ook nog eens corona doorheen. En daarbij had ze ook onder het zuurstof zitten. Dus ze had het flink te verduren gewoon. Longontsteking erbij, dus al je ellende. Dus Irma vond wel dat Vocalina een mooi pakketje verdiende. Dus ik had er weer in mijn naam. En we zullen even zien dat we haar verrassen kennen. Dat het hier. Ik heb geen bel. Even klappen. Hebben we mooi waar mijn naam. Goeie. Is dit Vocalina? Ja. Nou, dan ben ik helemaal op het goede adres. Oh. Kijk een stapje naar voren, want dan kunnen we je wat beter zien. Ja. Ik heb namelijk een mooie verrassingspakketje voor jou. Nou, wat mooi. Waar had ik dat nou aan te danken? Nou, we hebben een mailtje gekregen van Irma. Ach, mijn vriendin. Nou, wat lief van haar. Ja, maar die vertelde dat je wel een heftige periode gewoon had. Rond de 2 jaar denk ik eigenlijk wel, of net? Ja, we hadden een vreselijke tijd gewoon. Ik had mijn huid vorig jaar verloren. En 4 maanden later had ik mijn man verloren. Dus het was een heel zwaar jaar voor mij, ja. Ja, en beide on corona, toch? Ja, beide om corona, ja. Dus dat was heel verdrietig. Ja, en heel pijnlijk. En toen kreeg je zelf ook nog corona. Ik kreeg zelf ook nog corona, had ik ook nog heel erg ziek geweest. En daar ben ik nou weer wat bovenop. Ja, Ja, want hoe gaat het nou? nou aardig goed. Ik ben wel volle beter, maar het is nog net helemaal steeds maar oké. Maar ik ben wel weer blij dat ik Safir ben. Ja. Ja, nou, zo'n leven vriendin als Irma, die zei, die verzin het een verrassingspakketje, dus alsjeblieft. Nou, dat vind ik heel lief van haar. Ik zal haar even persoonlijk bedanken. Ze weet het hier vlakbij. Maar ik vind het echt heel lief. En het is een hele lieve schat. Dus zijn vriendin, die vindt ze maar 1 keer.